Goedemiddag. De stenden Hegeskwalla Ljouwert had net terjocht de HBO-diploma's uitreikt aan 259 buitenlandse studenten. Dat is de conclusie van de onderwijsinspectie. Het gaat om studenten op de vestigings van stenden in Qatar, Bali, Thailand en Zuid-Afrika. Die moeten voor het beheljen van een diploma ook een pad van de studie in Nederland waan. En dat is nevens de inspectie net gebeurd. Aan de ene kant vinden we het jammer. Aan de andere kant zeggen we oké, het is nu in ieder geval duidelijk. Dus we gaan onze programma's daarop inrichten. En we gaan met nieuwe studenten die binnenkomen daar, gaan we die afspraken maken. Nevens stenden bleven de diploma's van de 259 studenten gewoon gildig. De afgelopen van Omrin in Haans mooi draaien bleven. De nieuwe milieuvergunning is het definitief goed terug de Raad van State. Alle bezwieren van Stichting Afgelopen Nee en de Waardvereniging binnen afwiest. De milieuvergunning is in 2010 nog vernietigd. Die we doen op 6 punten net goed. Zo wie de bijgelijks net goed berekenen hoeveel schadelijke stoffen er uit de oven komen. Bij de nieuwe vergunning is het alle keer goed op water. Wij zijn eigenlijk heel blij dat het standpunt wat wij altijd gehad hebben, dat wij een mooie, schone en veilige installatie hebben, dat die door de Raad van State nu wordt onderschreven. Tjinstanders binnen teleurgesteld, toch lieten ze het er net bezitten. Zo is er in kwart nog een uitspraak van de Raad van State over het gevaar van de stoomleidings tussen de REC en het zoutfabriek Frisia. Jorn Witteveen van Nijege is de grootste winnaar van het eerste leerpaai van Friesland. Maar dan van Ben, onder mij 12 jaar. En Jorn is 8. Hij kreeg een van de provincie het zilveren polske. Kom verder, ik ga daar maar zitten. En die waard hoe langer trog deputaire Johannes Kramer. Hij is dat van een mol voor? Nee, juist de jong. Juist de jong? Ja. En hoe ging het toen? We gingen eerst een businessjes doen en toen gaan we langs de krop en toen voelen we. Nou, dan zouden we eens even zien, Jorn. Hé? Kom even lotterie. Dan zouden we eens even zien. Ja, ja. Hij zingt. Hij is vast. Helemaal geweldig. Hartstikke gefeliciteerd. Hij is het hartstikke goed hier. Ja. En dan krijg je van mij het zilveren polske. Bij de elektriciteitscentrale in Burgum verdwijnen tientallen banen. Eigenaar GDF Suez Energie brengt de productie in de centrale met 3/4 weerom. Er werken 40 mensen in Burgum. Doel is dat in Burgum en Harkelo nog 13 banen oerbleven. De orenmaaiwerkers kunnen mogelijk bij orencentrales van de eigenaar weer aan het werk. Dwongen ontslagen worden net uitsluiten. De politie had bij de aanhouding van 3 mannen uit Haans en 1 uit Kimswerd een gruttal metaalstellerijen oplost. Het gaat om stellerij van koper en leert van Squalm, Tjerken en bij bedrijven in het noordwesten van Friesland. De skeer rint in de honderdduizenden euro's. De politie kwam de fjouwer op het spoor naar DNA-onderzoek. De tarriedings voor de film Janie, kind van de rekening van regisseur Steven de Jong, moet stopzet worden. Dat eerst het schreeuwer Patrick van Rijn hoort in een kwartpleit. Nevens van Rijn binnen er 126 overeenkomsten te vinden tussen zijn boek en het script. In beide werken gaat het door een man die het in de skiering leidt en vjocht het om de vaardij van zijn been. De Jong zei dat hij zijn eigen skiering als basisnaam had voor het script. Dit verhaal kreeg Van Rijn Aron hier onder eigen. Toen ik het script las, ging er wel van alles door me heen. Het was wel heel heftig. Ik bedoel, het is een heel persoonlijk verhaal. Ik heb mijn boeken geschreven, Weg van Lila en Vaderstad. Omdat het zijn autobiografische romans. Ze zijn gebaseerd op mijn leven en de heftigheid die wij hebben doorstaan. Dat is wel pijnlijk om dan te ervaren dat daar op die manier mee om wordt gesprongen. Nevens de Jong liek je alle skieringsverhalen op en waar en komen daarom ook vaak dezelfde verhaalpunten voorbij. De rechter doet over 2 weken uitspraak in deze zaak. De wettersportwinkel in Starum, die in juli 2010 bij een treinongeluk helemaal vernield werd, komt net weer bij de haven weerom. De eigenaar zocht geen mogelijkheden voor nijbouw. Joet stapt de trein Wolkreers op het station van Starum. Maar in juli 2010 denderde die trein door een flater van de machinist dwars door het steerblok heen. En verhoorde de wettersportwinkel van Auke de Groot daar rampgebied. Oordeling letter beseft de eigenaar dat er op dit plak niet weer keren zal. De verzekering keert net genoeg uit voor nijbouw. Uit Neet begint de Groot nou een nieuwe zaak op het industrieterrein. De Lender die wil wat lauw graag achter ons zitten, want dat sjouw je natuurlijk, dat hebben we oorleer mooi sjouwt en dat wil stommen graag houden en weer mooi opgeheven hoofd zeg maar de toekomst in en dat zullen we goed voor ons, ja.
een restaurant met een sociale ster. Dat met het restaurant Het Ambacht op het Jereveen worden. In de keuken staan jongeren die het reïntegreren moeten, de waaijongers. Heen en weer. Lange halen, snel thuis. Just de Jongwaterproef draait onder leiding van chef Henk Marcus krijgt het 10 jongeren hier een tweede kans. 6 ondernemers uit de omkrieten willen maatschappelijk verantwoorde ondernemen. Dit restaurant zijn wij begonnen en ik hoop dat wij erin geslaagd zijn in datgene wat wij hebben bedacht. En ik weet in elk geval zeker dat met de chef die wij nu hebben aangetrokken, dat wij gewoon een hele goede chef hebben aangetroffen, goede sous-chef. En wat je dan ook nog heel mooi hebt kunnen bereiken, dat je ook nog met die leerlingen van 15 werkt, dat je dat dan ook nog eens een keer iets kunt toevoegen aan de maatschappij. Dat vind ik wel heel erg bijzonder. Morgen is de officiële opening. Het was dan een besluit. Vannacht zakken de temperatuur naar zo'n 2 graden. Er kan ook frost onder groen komen. Op dat is er kans op mist en die kan op plakken dicht wezen. Ek monier nog kans op mist. Daarna een mooie dag met een temperatuur van zo'n 14 graden. Maait dus. Dit wie het nijs in het kwad. Nou dadelijk keer je naar heer en om 6 uur dan ben we er weer met meer en hoornijs. Graag een dag.